Goedemiddag, broeders en zusters. Leven vanuit het onzichtbare. Een onderwerp waar we het al vaker over hebben gehad. En het gedeelte waarvan ik hier dit wil vertellen, dat hebben we ook al meerdere malen behandeld. Daar hebben we meerdere malen over gesproken. Alleen de laatste tijd komen steeds meer de gedachten bij mij binnen. Hoe krijg je dat leven door de geest, het leven vanuit wat Jezus ons heeft gegeven. Hoe krijg je dat praktisch? Hoe krijg je dat tastbaar? Hoe krijg je dat uitgelegd eenvoudig naar elkaar? Hoe krijg je dat uitgelegd aan een ongelovige? Hoe krijg je dat uitgelegd aan iemand die net tot geloof is gekomen? En vandaar dat whiteboard naast me, of dat flap over. Dus dan kan ik daarin zo een schets maken van waarin ik wat handvaten aan wil reiken. En waarin wellicht wat meer helderheid ontstaat. Voordat ik daarmee verder ga, wil ik eerst gaan lezen uit Romeinen 8 vanaf vers 1. Romeinen 8 vanaf vers 1. Is dit een beetje te lezen vanaf achterin of is dit te klein? Erg klein, hè? Nou ja. Hier staat leven vanuit het onzichtbare. En dan pak je een papiertje en dan schets je gewoon mee. En dan heb je op een gegeven moment een plaatje voor je neus. Vanaf vers 1. Dus is er nu geen verdoemenis, geen veroordeling voor hen die in Christus Jezus zijn, die niet naar het vlees wandelen, maar naar de geest. Geen veroordeling. Want de wet van de geest van het leven in Christus Jezus heeft mij vrijgemaakt van de wet, van de zonde, van de dood en van de dood. Want wat voor de wet onmogelijk was, krachtloos als zij was door het vlees, dat heeft God gedaan. Hij heeft zijn eigen zoon gezonden in een gedaante gelijk aan het zondige vlees. En dat omwille van de zonde. En de zonde veroordeeld in het vlees. Opdat de rechtvaardige eis van de wet vervuld zou worden in ons, die niet naar het vlees wandelen, maar naar de geest. Immers zij die naar het vlees zijn, bedenken de dingen van het vlees, maar zij die naar de geest zijn, de dingen van de geest. Want het bedenken van het vlees is de dood, maar het bedenken van de geest is leven en vrede. Immers het bedenken van het vlees is vijandschap tegen God. Het onderwerpt zich namelijk niet aan de wet van God, want het kan dat ook niet. En zij die in het vlees zijn, kunnen God niet behagen. Maar u bent niet in het vlees, maar in de geest. Wanneer althans, omdat de geest van God in u woont. Maar als iemand de geest van Christus niet heeft, die is niet van hem. Als Christus echter in u is, dan is het lichaam wel dood vanwege de zonde, maar de geest is leven vanwege de gerechtigheid. En als de geest van hem die Jezus uit de doden opgewekt heeft in u woont, zal hij die Christus uit de doden opgewekt heeft ook uw sterfelijk lichamen levend maken door zijn geest die in u woont. Wel nu, broeders, wij zijn aan het vlees niet verplicht om naar het vlees te leven. Want als u naar het vlees leeft, zult u sterven. Als u echter door de geest de daden van het lichaam doodt, zult u leven. Immers zoveel als er door de geest van God geleid worden, zijn kinderen van God. Want u hebt niet de geest van slavernij ontvangen, die opnieuw tot angst leidt, maar u hebt de geest van aanneming tot kinderen ontvangen, door wie wij roepen Abba Vader. De geest zelf getuigt met onze geest dat wij kinderen van God zijn. Als wij kinderen van God zijn, dan zijn wij ook erfgenamen. Erfgenamen van God en mede-erfgenamen van Christus. Wanneer wij althans met hem lijden, opdat wij ook met hem verheerlijk worden. Romeinen 8, dit gedeelte, dat is een bekend gedeelte, denk ik, voor velen van ons. Maar ik kan me ook voorstellen dat als je dit nog niet
vaak gehoord heb, wel eens gelezen heb, maar als ik er nu doorheen ga, dat het soms nog een beetje onduidelijk is wat er precies allemaal staat. Nou is het best een uitvoerig iets om dat allemaal helder te stellen, maar ik wil al kort even door de geschiedenis heen gaan van de Romeinen, om even aan te geven hoe de dingen opgebouwd zijn. En verder is eigenlijk Romeinen 8, als je voor jezelf zoiets hebt van, nou, ik snap nu nog niet helemaal wat er staat, maar als je dat thuis eenvoudig en rustig naleest, dan ga je begrijpen wat er staat. Er staan heel veel per tekst soms een bepaalde les. En dan gaat die door naar het volgende vers. En er zit ook weer op zichzelf een bepaalde les in. En als je dan dat allemaal dus nu, zoals ik dat nu doe, achter elkaar doorleest, dan op een gegeven moment heb je zoiets van, dan lijkt het alsof je de draad kwijt bent of zo. Maar als je dat eenvoudig per tekst even kijkt, wat staat er nou? Dan komt er ook een hele diepere laag zichtbaar. Wordt een hele diepere laag zichtbaar. Nou, ik heb in het verleden, dat is zomaar voor mij 3 jaar geleden, een serie over een Romeinen gesproken, meerdere preken achter elkaar. Beginnend vanaf Romeinen 5. En eigenlijk in Romeinen 5, daar ga je zien vanaf vers 12, Adam en Christus. Dat begint het gedeelte mee. En eigenlijk vertrekkend dat Adam uiteindelijk als mens niet kon doen wat Christus heeft gedaan. Het verschil tussen Adam en Christus, dat Christus zonder zonde gekomen is. En dat Christus alleen de wet kon vervullen die er was. En dat zie je ook in Romeinen 6, dat 6 en 7, dat je eigenlijk 2 zaken worden daar beschreven. Zowel de zondemacht, dus de macht van het vlees die in ons woont, die actief is, en die als een magneet trekt die voortdurend naar trekt hij ons naar de zonde of naar de wereld of naar allerlei dingen waar de Heer niet blij van wordt. Zo trekt die zondemacht ons voortdurend uit de gemeenschap van de Heer, die zondemacht. Daarnaast wordt er over de wetmatigheid gesproken en dat is een wetmatigheid van de zwaartekracht eigenlijk. Dat het voortdurende druk van als je dus, dat voorbeeld wat we allemaal wel kennen, als je dus een glas vasthoudt, dat er voortdurende kracht is naar beneden. In dat glas, zeg maar, wat ik hier dan beet heb, dat glas dat wil voortdurend naar beneden. Zo is voortdurend de wetmatigheid van de zondemacht actief om ons geestelijk naar beneden te trekken. Om ons eruit de gemeenschap van de Heer te trekken, om ons naar de zonde te trekken. Dat is 1 gedeelte wat beschreven wordt. En daarnaast heb je de wet die er gegeven is aan Mozes. En deze wet, even kijken waar dat helder kunnen lezen. Vers Romeinen 7, vrij van de wet, heet dat gedeelte. En de wet van Mozes, hoe die gegeven wordt, die is op zichzelf staand, is die goed. En is die prima, Alleen wat het resultaat was, waar we alle achterkomen, en toen de tijd de broeders ook, dat die uit onszelf kunnen wij die wet niet houden. We kunnen enorm ons best doen, de fariseeërs doen enorm hun best om al heel die wet te houden. Maar uiteindelijk vroeg of laat hou je dat niet vol. Die kracht die daar, ook daar is een bepaalde wetmatigheid actief om voortdurend, die wet die legt op je en voortdurend drukt dat op je leven, zeg maar. En drukt dat, geeft dat een bepaalde last op je leven. En dat hou je niet vol. Uit eigen kracht kan je de wet niet houden. Vroeger of later zal je daarin echt falen. En dan gaan we door, vers 7 of hoofdstuk 7, en dan zie je daar een tussenkopje staan, de inwendige strijd. Met gevolg door een heel gedeelte waarin dan staat, nu ben ik echter niet meer die dit teweeg brengt, maar de zonde in mij. Want ik weet dat in mij, dat is mijn vlees, niets goeds woont. Immers, het willen is er bij mij wel, maar het goede teweeg brengen, dat vind ik niet. Want het goede dat ik wil, dat doe ik niet, maar het kwade dat ik niet wil, dat doe ik. En als ik nu doe wat ik niet wil, breng ik dat niet meer teweeg, maar de zonde die in mij woont. En eigenlijk zie je als je dit gedeelte leest, een bepaalde herhaling van het vastlopen in jezelf. Dat je het niet meer ziet op allerlei schalen, zeg maar, in je eigen leven, waar je te raden gaat, de waarheid die je weet. De basis die je ontvangen hebt in Romeinen 6, van ik leef niet meer. Christus leeft in mij, maar die zondemacht die trekt, de wet die drukt, ik kan het niet meer. Als ik het goede wil doen, dan is het kwade nabij.
en het falen in jezelf, het vastlopen. En eigenlijk, afsluitend dan dat gedeelte in Romeinen 7, ik ellendig mens, wie zal mij verlossen uit het lichaam van deze dood? En dan schakelt hij gelijk door, ik dank God door Jezus Christus onze Here. Zo dien ik dan zelf wel met het verstand de wet van God, maar met het vlees de wet van de zonde. Terwijl, in feite, zwart-wit gezien, de uitleg en het leven daarvan al gegeven wordt in Romeinen 6. En in Romeinen 7, dat wij gestorven zijn. En dat feit. En zo functioneert er, kan dat in ons leven ook het resultaat zijn. Dat we de feiten weten die er geschreven zijn in Romeinen 6 en Romeinen 7. En dat we toch regelmatig in ons leven zoiets hebben wat er staat in Romeinen 7. Het verdere gedeelte van dat je het niet meer weet. Dat je zegt van, ik doe allerlei dingen, ik verlang het, maar ik kom er niet bij. En ik wil het goede doen, maar ik trek het niet. En wat ik al zeg, dan sta je op dit punt en dan kan je heel veel spreken erover geven. Dan kunnen we dit per vers kunnen we Romeinen 8 gaan behandelen en elke les eruit trekken. En proberen toe te lichten. En ik heb in de voorbereiding hiervan ook een preek teruggeluisterd van 3 jaar geleden die mezelf ook weer aanspoorde en bemoedigde. Maar wat ik vooral dus wil aangeven, of met dit moment wil doen, is een schets geven wat me enorm zelf heb geholpen, hoe je dat verschil kan zien, dat vlees en geest. Dus dat zal ik ook nu doen, om mee te beginnen. Als ik hem hier neerzet, gaan jullie het dan ook nog zien? Kan dit, Dennis? Weet je? Moet je niet gaan lachen. Een persoon. Nu staat hij getekend als een mannetje, maar het kan ook gewoon een vrouwtje zijn. Nee. En wat hij voor ogen ziet, wat ook wel vaak aangehaald wordt. Twee meter hoog. Een zicht van 2 meter hoog. Onze natuurlijke, lichamelijke zichtoppervlakte. Over het algemeen, kijk, je kan wel omhoog kijken, maar even in dit voorbeeld, dat wij als mens beperkt zijn om niet te kijken boven deze stippellijn. We zijn dat beperkt om niet boven een bepaalde stippellijn te kijken. En die stippellijn is het onderscheid tussen de geestelijke realiteit en de lichamelijke realiteit. In deze realiteit zie je wat voor ogen is. En in de geestelijke realiteit, dan kan je geloven wat een feit is. Ik zet het er even bij. Dus iedereen van ver af, een poppetje, een stippellijn, een 2 meter tekentje erbij. Dan vanuit zijn zicht, oog, kan je zien wat voor ogen is. Ik zet er gewoon even bij. Het zal wellicht allemaal niet te lezen zijn. Maar in ieder geval om het helder te hebben. Je ziet wat voor ogen is. En je kijkt dus in je lichamelijke toestand als persoon, als mens, kijk je
vanuit de nature naar de omstandigheden. De stift doet een beetje vreemd. Even kijken of ik een ander kleurtje kan... Omstandigheden. En omstandigheden, dat kan van alles zijn. Dat kan zijn dat je auto stuk is en je moet naar een belangrijke afspraak. Je wordt gefrustreerd. Het kan zijn dat er iets verdrietigs is gebeurd. En het kan ook zijn dat er in je geestelijke omgeving medebroeders of zusters wat verdrietigs is gebeurd, wat jou beïnvloedt. Het kunnen van allerlei omstandigheden zijn waar je naar kijkt, die jou beïnvloeden. Die jou invloed uitoefenen op jouw manier van leven. Onder deze lijn zijn we ook vatbaar voor aanklacht. En nou is het niet per se dat dat zichtbaar is, maar het is wel dat het onder die stippellijn is er een aanklacht van de boze is. En in onze eigen denken staan wij open om een negativiteit of een veroordeling naar onszelf of een aanklacht binnen te laten dat wij tekortschieten, dat wij niet toe doen, dat wij het niet trekken of een aanklacht dat we, wat dan ook, een aanklacht dat jouw leven beïnvloedt, dat eigenlijk jou al deze zaken op je hoofd drukt, naar beneden drukken. Klein beetje meer in detail, maar wat ik al zei, een gedachte van falen. Verleiding. Verleiding door wat onze ogen zien of wat wij denken. Het hoeft niet per se ogen te zijn, bijvoorbeeld als een man voor een vrouw. Maar dat kan ook verleiding zijn in materialisme of verleiding in iets wat je wil bemachtigen. Maar wat jou eerder naar beneden drukt, als dat het jou helpt om omhoog te kijken, om naar boven gericht te zijn. De hang naar zonde. Oh. En dan hebben we het even over die magneet. Een voortdurende magneet, eigenlijk een hang naar zonde die ons voortdurend ook naar beneden wil trekken. Dus we worden gedrukt door bepaalde gedachtes, maar ook een hang naar zonde en een wettelijke magneet. De magneet eigenlijk de vloek waarmee deze aarde getroffen is naar de zondvloed. Een wetmatigheid, een magneet die ons naar beneden trekt. Hij zuigt ons dieper. Het hoeft niet per se negativiteit te zijn. Gedachten van hoogmoed. Van, ik ben heel goed, ik doe wat ik doe en ik doe eigenlijk niks verkeerds. Maar ondertussen in je leven zijn de vruchten niet zoals de Heer het verlangt. Ook dat kan een bepaalde... En dat geeft niet per se voor onze brein geeft dat een druk op ons leven. Maar in het geestelijk oogpunt vanaf de Heer gezien is dat wel een belemmering. En de laatste die vooral alomvattend is... Wigert, wat staat daar? Egocentrisch. Egocentrisch. Dus je bent gericht op jezelf. Dat klinkt heel heftig, egocentrisch, maar je bent gericht op jouw gedeelte. En dat klinkt heel heftig in die zin van, ja, je doet alleen maar jouw erfje. Maar het kan ook prima zijn
dat je de ander ook wel wat gunt, maar wel pas als jouw gedeelte geregeld is. Of, dus dat is misschien materialistisch, maar ook dat het om jezelf draait. Ook in je relatie tussen man en vrouw of in je relatie met collega's, dat je op jezelf gericht bent. Dat vooral nog een motivatie en een belangrijk iets is. En dan de andere kant, boven die stippellijn, iets wat we niet kunnen zien, wat niet voor ogen is en wat we alleen deel aan krijgen door het geloof en wat dus onzichtbaar is. Waarvan de bron Jezus is. Dat zijn hele andere dingen die ons in dit leven juist helpen. En juist bovennatuurlijk hier uittrekken. Uit deze wetmatigheid en uit deze druk, maar ook uit die zuigkracht, trekken deze dingen ons eruit. En een poosje geleden hebben we gesproken over een hemels burgerschap. En dat is nog een breed begrip. Maar ik schrijf hem wel op, een hemels burgerschap. En hemels burgerschap, ik zie dat voor mezelf vooral als. Als je denkt aan dat voorbeeld wat ik toen gaf van Paulus en Silas, die in de gevangenis zaten en die werden mishandeld. Maar ze konden zich beroepen op het Romeinse burgerrecht, waardoor hun die lijfelijke straffen niet zouden hoeven te ondergaan. Zo is het voor ons een hemels burgerschap dat ons vrijzet van menselijke bedrukking. Gewoon door de wereld, maar ook geestelijk in ons hoofd wat ons bedrukt. Die hemelse burgerschap, dat wij dus weten, wij zijn voor een hoger doel geroepen. Wij leven niet voor het hier en nu, wij leven voor de dingen van de eeuwigheid. En dan kan je praktisch, en dat loopt een klein beetje door elkaar heen, dat is niet per se in deze schets helder, tastbaar en geestelijk in die zin, net zoals aanklacht en echt letterlijk omstandigheden. Maar je snapt wel wat ik bedoel, dat je hemelse burgerschap, dat het vooral, dat je leeft voor een hoger doel, met hogere normen en waarden. Dit gedeelte hierboven, dat kunnen we van onszelf niet vatten. En dit gaat boven onze pet, dit gedeelte. Snap je, het is boven ons hoofd eigenlijk, dit wat hier gebeurt. We kunnen het niet begrijpen. Het is onzichtbaar. Maar waarvan de bron Jezus is, daar is overwinning beschikbaar door Jezus. En hier zijn we vrij van aanklacht. Een beetje een, en ook vrij van omstandigheden. Hier, omdat de bron Jezus is, is het bovennatuurlijk mogelijk om kracht te ontvangen. Nou, dit is even kort. Je kan het natuurlijk uitbreiden en inzoomen zover als je wil. Maar wat ik vooral hiermee wil aangeven, is dat wat we hier voor ogen hebben en wat we hier kunnen zien en een voortdurende wetmatigheid van een kracht naar beneden die ons naar beneden wil trekken.
En allemaal gedachten waarin de boze ook op ons verstandelijke niveau, op onze zielniveau, inspeelt met negativiteit of met aanklacht, met verleiding, met dingen die in ons hoofd blijven hangen, waardoor we te neergedrukt worden, waardoor we belemmerd worden. En dat is de sleutel om naar boven te kijken. Want dit is niet een of andere iets wat uit de hemel moet vallen en wat wij op een gegeven moment moeten begrijpen na 300 keer gestruikeld te zijn. Dit is iets wat voortdurend beschikbaar is voor elke gelovige die gelooft in Jezus Christus. Want Jezus is de bron en niet ik ben de bron in mijn eigen leven. Niet Jan Pols is de bron bij mij om dit voor elkaar te krijgen. Jezus is de bron. Jezus is niet afhankelijk van ons, van jou als persoon. Jezus is de bron van dit volle leven hierboven. En het enige wat wij moeten doen, dat wij onze ogen, turn your eyes upon Jesus. Dat is heel de sleutel. En dat is vooral hetgeen wat ik wil uitleggen, dat het geen ingewikkelde formule is. Het is een eenvoudige oogwenk. Heer, help mij. Of wat zou Jezus doen in deze situatie? Aanklacht. Heer, ik ben ook niks van mezelf, maar dank u dat u de bron bent. Kijk, jezelf valt hierbij helemaal weg. Jij blijft met heel jouw alles, blijf je nog onder die 2 meter grens hangen. Die lijn onderbreekt dat. Er komt hier geen Jan als het ware naar boven drijven. Want het is enkel Jezus. Ik leef niet meer, zegt Romeinen 6. Dat blijft allemaal onder die lijn hangen. Het is enkel Jezus. Dus aanklacht, waar aanklacht? Ik leef toch niet meer? Jezus leeft in mij. Of een gedachte van falen, dat kan soms bij jezelf enorm binnenkomen. Dat je denkt van ik doe het niet goed. Maar Heer, ik kan het ook niet. En ik beleid het ook dat ik het niet kan, maar ik heb u nodig. En dan, tuurlijk, wat er dan misschien nog dingetjes, gedachten van falen, wat verbeterpuntjes of zaken, dat kan allemaal wel. Maar we zijn er in die zin geestelijk wel los van, dat de vrede daarvan niet afhankelijk is. We hoeven ons daardoor niet te laten bedrukken. Snap je? Wij kunnen ons ogen richten op Jezus en vrede in ons hart behouden. Rust kunnen we behouden in ons hart. En we hoeven ons niet neer te laten drukken. En dat is soms wat ik merk in het zoiets uitleggen. Dat het soms lastig is van ja, een gedachte van falen. Maar het kan toch zo zijn dat ik iets verkeerds doe. Ja, dat is ook wel zo. En het kan ook wel zijn dat je dat mee kan nemen in jouw lichamelijke leven. Van, oh, een verbeterpunt. Of ik heb echt wat verkeerd gedaan. Dat kan ook zo prima zijn. Maar hou jezelf gericht op Jezus. En als je zelf wat mag leren, dat is prima. En dan mag je eronder vernederen. En dan mag je verder gaan. Maar jij moet niet daardoor gedrukt gaan. Ja, Jezus is de volledige bron. Wij zijn ook volledig onbekwaam vanaf onszelf. En dat is voortdurend een verlossing. Omdat Jezus de bron is. Een tekst die ik daarbij wil aanhalen. Is Romeinen. Of Galaten 5, vers 16, volgens mij. Eerst Romeinen 8, vers 12. Wat we net hebben gelezen. Wel nu, broeders, wij zijn aan het vlees niet verplicht om naar het vlees te leven. Wij zijn aan het vlees niet verplicht, dus wij zijn niet verplicht om hiernaar te luisteren. Wij zijn niet verplicht om hieraan ons te laten bedrukken. En dan Galaten 5, vers 16. Maar ik zeg u, wandel door de geest, wandel. Dus eigenlijk met je verstand dat je je richt op Jezus, wandel door de geest. En u zult zeker de begeerte van het vlees niet volbrengen. Dus als je je richt op Jezus, als je je wandelt naar dat Jezus jouw bron is en daarvan uit vertrekt, dan zal je nooit hieraan slachtoffer worden of hieraan in verleiding en in zonde vallen als je in Jezus de bron bent. En ook dat kan soms enorm zwart-wit zijn, van dus als ik een verleiding heb, dan ben ik niet geestelijk
En dan ben ik dus ook geen kind van de Heer. Dat is niet wat er staat. Er staat wel duidelijk dat dit leven is. Hier. Dit is leven. En dit is dood. Dat staat er heel duidelijk wat we gelezen hebben. Maar dit betekent niet dat als je valt in een verleiding, dat je dan direct geen kind van de Heer bent. Maar dat betekent wel dat als je blijft in het vlees, dat het geestelijk, dat je dood bent. En dat staat ook in Romeinen 6, dat we de werken voortbrengen die dat we bruikbaar zijn in de handen van de Heer. En dan gaat het vooral om onze praktische inzet, maar ook wat heeft de Heer aan ons? Waar leven wij voor? Uiteindelijk wat Dennis ook net aanhaalde van, ja, als we hier geen doel hadden op aarde, dan had de Heer ons al lang opgenomen. Hij verlangt ernaar om bij elkaar te zijn. Maar wij hebben een doel, we hebben een leven voor een hoger doel. We hebben een leven voor Jezus. En dan is het verschil dus vanuit Gods perspectief, vanuit Gods ogen, is het als we leven door de geest, of als we door de geest, en als we vleeselijk zijn, dan zijn we dood voor hem. Dan zijn we niet bruikbaar en dan zijn we niet inzetbaar voor hem. En ik geloof uiteindelijk dat als iemand, dat de redding van iemand, dat staat in die zin hier los van. Dat de redding van Jezus Christus hiernaast staat. Dat dit een geestelijke activiteit is, of wij inzetbaar zijn van God, de ja of de nee. En tuurlijk beïnvloedt het heel ons leven. En tuurlijk is het niet op geen enkele wijze aanvaardbaar voor God als wij blijven in zonde en andere zaken. Maar de redding op zichzelf is wel iets wat God bewerkt heeft. Galaten 6 vers 8, want wie in zijn eigen vlees zaait, dus die in zich inzet, die investeert in de dingen van het vlees, zal uit het vlees verderf oogsten. Het brengt verderf voort. Maar wie in de geest zaait, zal uit de geest het eeuwige leven oogsten. Je zal het verderf oogsten en je zal uit de geest het eeuwige leven oogsten. Leven en dood. En hoe precies die afhandeling is bij de Heer, dat weet ik niet precies. Maar ik weet wel dat de Heer duidelijk aangeeft dat dit leven is en dat dit dood is. En dat het ook heel duidelijk is dat dit verderf is en dit eeuwig leven is. En vanaf Gods perspectief is dit inzetbaarheid en dit onbruikbaar. Maar de Heer die geeft nog meerdere handreikingen in zijn woord dat hij er geen ruimte voor laat dat wij als christen zo kunnen blijven leven. En jammer genoeg is het een realiteit dat vele christenen wel zo door het leven gaan. Door gebrek aan onderwijs of een gebrek aan zelfverloochening of een gebrek aan bereid zijn. Maar per situatie durf ik daar geen uitspraak over te doen van of diegene dan naar de hel gaat, ja of nee. Dat laat ik bij de Heer. Maar dit is het onderwijs wat wij kunnen geven. Dat we ook aan de hand van Galaten 6, dat we kunnen zeggen dat dit verderf is. En dit het eeuwige leven. En nogmaals, het betekent dus niet dat als je dus valt in de verleiding, of als je voortdurend te strijden hebt tegen die magneet, die voortdurende druk, want dit is een wetmatigheid, net als de zwaartekracht, die voortdurend op je drukt. En als je daar niet los van komt, en dat kan een worsteling zijn, dat je dan automatisch alles tot gevolg heeft. Maar ik geloof dat als wij in onze harten een verlangen hebben van, Heere, ik kan het niet, maar help mij, als wij ons uitroepen wie zoek zal vinden, het principe van de Heer, wat begint bij je als je hem zoekt, als je Jezus nog niet kent. Maar dat principe, daar geloof ik dat dat ook hierin staat. In mijn leven had ik vele zaken waar ik niet uitkwam. Vele zaken dat ik dacht, en weer ben ik gevallen. En weer, laat maar gaan. Ik kap ermee, het heeft geen zin. Maar in mijn hart was een oprecht verlangen, Heer, help mij. Ik verlang om te leven zoals u het van mij verlangt. Ik verlang om te leven zoals u het verlangt en inzetbaar te zijn in uw koninkrijk. Om onbruikbaar te zijn. En de Heer doet dat. Maar alles vanuit Jezus.
Niet vanaf omdat ik zo goed verlang dat ik dat wil zijn. Door dat proces, en ik geloof dat het echt een proces is en bij iedereen verschillend. En dat de Heer daar als het ware aan het stuur zit. Om iedereen daarin ook te vormen wat diegene nodig heeft. En wat bij mij gevormd heeft, is dat ik 100% weet dat wat hier gebeurt, dat het niks van mijzelf is. Omdat ik het totaal niet kan. Ik ben er zo vaak op mijn neus gevallen dat ik dit niet kan, dat ik weet het is enkel genade. En dat is een proces, denk ik, die iedereen soort leert. En tijdens dat proces kan je je afvragen, ik kan het niet, ik kap ermee, ik stop ermee, dit heeft geen zin. Maar hou vast, hou je ogen gericht op Jezus, want Hij is jouw verlosser. Niet jij, niet Jan Pols was mijn verlosser. Jezus is de verlosser. En dat is een realiteit van het geest van Romeinen 8, wat ik heel graag wou delen met jullie. En toen ik dat helder had, maar dacht dat wil ik meegeven. Toen kwam er ook nog een ander voorbeeld in gedachten, wat ik ook mee wil geven. En dat is eigenlijk in dezelfde verhouding. Ook van wat geestelijk actief is en wat lichamelijk actief is. Maar dan niet tussen de verhouding tussen of wij inzetbaar zijn voor God. Wel of niet. Ja, ook wel, maar ook op relationeel gebied. Dus dit was het leven door de geest. En wat ik nu wil aangeven, dat gaat over relatie en communicatie. En dat kan in allerlei vormen kan dat actueel zijn. Dat kan, ik denk de meest actuele voor ons, denk ik wel, als man en vrouw. Ik geloof dat je daar in die relatie met elkaar het meest geschaafd wordt. Maar het is ook, het gaat ook op met broer en zus. Geestelijk, maar ook lichamelijke broer en zus. Of moeder en dochter. Ik geef gewoon eens het stifterschuld, oké? Okay? Zo. Nou, het zal. Mannetje en een vrouwtje. Of man en vrouw, of broer en zus in een gezin, of in een gemeente, broer en zus. En wat we net hebben gezien, dus eigenlijk het gedeelte wat hier, als we hier een vergrootglas op gaan leggen op hun leven. Die stiften zijn een beetje droog. Als we een vergrootglas op bijvoorbeeld het leven van het jongetje gaan leggen, dan is hier wat daar afspeelt. Daar is dat wijdbord en dat is geest en vlees. En deze jongen, je hebt een keuze. Hoe leef ik op aarde? Waar leid ik me, laat ik me door leiden? En als hij verlangt om door de geest te leven en daarin lessen ontvangt van de Heer en enige tijd mee actief is. Ik denk aan het begin van je eerste jaar geloofsleven dat het soms nog erg zo gaat. Tweede jaar misschien iets minder. En derde jaar kan het opeens wel wat ruiger zijn. Maar over het algemeen, als we kijken naar 10 jaar en je verlangt voortdurend naar de wil van de Heer, dan ga je steeds meer leren om te leven door de geest en niet van het vlees. En dat noem ik even heel kort gezet. Heeft hij dan een antenne?
En deze persoon ook. Dus ze kijken alle twee. Op die 2 meter grens, zeg maar. Maar die antenne die prikt daar doorheen. En die heeft verbinding met alles wat Jezus ons gegeven heeft. En wat Jezus ons gegeven heeft, onvoorwaardelijke liefde, heeft hij ontvangen als die deel, als die antenne gebruikt, heeft zij ontvangen als ze antenne gebruikt. Gericht op die ander. / dienen. Moedig. In situaties, doortastend wellicht ook. Goede moed, misschien ook een klein beetje hetzelfde. Ook kracht ontvangen. Een hele belangrijke, vergevingsgezind. En hier ook, eigenlijk als een soort met van waarborg of een kenmerk of het waar is. Dat geldt dus ook in dit kleine plaatje, geest en vlees. Was ook uiteindelijk dat ik schreef rust en vrede, maar dat is ook hier. In deze communicatie tussen elkaar, als daar rust en vrede is, dat is eigenlijk een soort, dat is een vrucht van de Heer. Van wat de Heer bewerkt. Dus dit zijn zeg maar de pluspunten waar je deel aan hebt doordat je alle twee die antenne gebruikt. En dan wat we hier hebben. Menselijk beperkte liefde. Gericht op jezelf. Gedachtes, maar ook je gedrag, beïnvloedbaar door de boze. Eigenlijk word jij in je hoofd bestookt met pijlen. En dan heb je de keuze, ja of nee, reageer je vanuit je ziel, vanuit het vlees. Dan komt dat dus voort dat de boze door jou heen invloed heeft. Nou, kies je dus, heb je niet deel aan die antenne, omdat je er dus kiest voor het vlees. Een reactie van de boze, een onhandige opmerking. Mismoedigd. Teleurgesteld. Ook in die ander. De volgende keer doen we een PowerPoint. Een last en zwaar, onduidelijk of zelfs mistig.
En wat ik er ook bij zet, is een schijnvrede. Dat valt me soms op. Als ik dan bijvoorbeeld in het nieuws over presidenten of grote hoge mannen, zeg maar, die je dan volgt, dan kan er soms iets heel mooi klinken en enorm waardevol zijn. En dan volg je ze nog even wat langer en dan denk je toch van, hey, het was toch iets anders als dat het eerste gezicht zou zijn. Dus zo kan het ook in een relatie zijn tussen mensen hier op aarde. Op het eerste oppervlakte is het op zich prima. Maar uiteindelijk in de diepte, denk aan een huwelijk, hoeveel scheidingen er zijn. Als je dan verder elkaar gaat leren kennen, loop je toch op een gegeven moment zonder die antenne vast. En gaat die relatie kapot. En die relatie, dat is eigenlijk, is deze, dit voorbeeld, en vandaar dat ik hem aanhaal. Dit is onze praktijk. Dit is in ons dagelijks leven, is dit actueel. Het leven om met elkaar om te gaan. En op communicatie, daar hangt ook een bepaalde vloek hangt daaraan eigenlijk. Vanaf de toren van Babel. Maar ik geloof ook dat de Heer dit bedacht heeft. Juist dat man-vrouw verhaal, maar ook als broer-zus en moeder-dochter. Om ons te oefenen, hier in de praktijk, om ons te oefenen hoe het in onze hoofd moet gaan. Om ons te oefenen, waar kies je voor? En wat is de vrucht van wat je op dat moment zegt? Menselijk beperkte liefde. Je kan wel liefde geven, en vooral vanuit jezelf, tussen man en vrouw, maar op een gegeven moment, als iemand iets onaardigs tegen jou doet en er herhaalt zich, dan houdt het op je eigen, om uit jezelf liefde voor te brengen voor die ander. En ten diepste ben je dan ook op jezelf gericht. En een onhandige opmerking, beïnvloedbaar door de boze. Mismoedig, teleurgesteld en vooral teleurgesteld ook in die ander. Dat je denkt van, dit gaat niet meer goed komen. Die relatie tussen ons, dat komt niet meer goed. Ook allemaal wat wij zien voor ogen, wat wij zien hier. Wat wij zien als mensen naar elkaar. En het is voor ons enorm verleidelijk om hier naar te kijken. Want de meeste van onze mensen, buiten ons gezin misschien om en in de wereld, die hebben heel die antenne niet. Dus je kan er ook niet van uitgaan dat die mensen hieraan deel hebben. Dus wij zijn ook wellicht omdat je later tot geloof bent gekomen, ben je gewend geraakt om in heel je leven op deze normen en waarden, en dat kan uitgebreid worden, ook met misschien heel veel goede normen en waarden, maar uiteindelijk wel beperkt en uiteindelijk wel zelfgericht. En dan ben je gewend geraakt om daarvan uit te handelen. Om dat te hanteren als principes. Ook is het dan last en zwaar. Onduidelijk en mistig. Een schijnvrede. En omdat je dat gewend bent geraakt, is het voor ons, zeker als je laat tot geloof bent gekomen, of als je dan is dat gebruik maken van die antenne, is een lastige. Dat is niet iets wat we zomaar in één keer doen. Dat is iets wat je gaat doen doordat je gaat zien dat dit niet functioneert. En doordat je eigenlijk vastloopt. Dan ga je denken, Heer, het moet anders. Je richt je oog naar Jezus. En vanuit Hem, vanuit de bron, krijg je onvoorwaardelijke liefde. En ga je antenne groeien. Of op een ander moment, dat je gericht bent om diegene te dienen. Terwijl je er eigenlijk helemaal geen zin in hebt. En je zegt, Heer, help mij. En je antenne groeit nog meer, want je bent gericht om die ander te dienen. En als je nou investeert in een persoon, bijvoorbeeld je vrouw die ook tot geloof is gekomen, en doordat jij zo'n keuze maakt, motiveer je haar dat zij denkt, hé joh, dat zou die vroeger nooit doen. En groeit ook haar geloof als het ware. En haar besef van die beschikbaarheid van die antenne, om het zo maar te zeggen. Je bent niet mismoedigd, maar je bent bemoedigd. Je hebt goede moed. En je hebt kracht van de Heer. Ook al is het op dat moment zwaar. Ook al is het op dat moment soms lastig. Maar dat je weet, de Heer heeft ons bij elkaar gebracht. En Hij zal voor ons zorgen. Wat Hij begint, zal Hij afmaken. Je bent vergevingsgezind. Bereid om die ander te vergeven, ook al heeft hij wat vaker wat fout gedaan. Of iets heftigs fout gedaan. En ik weet in dit woord, dat kan een hele zware lading leggen.
Maar uiteindelijk is het wel mogelijk om met de bron Jezus, die hierboven hangt, om vergevingsgezind te zijn. Oh, foutje. Rust en vrede is dan de vrucht die het voortbrengt. En nou komt vooral in de praktijk het lastige waar het dan op aankomt. Kijk, die woorden eronder zetten, dat is natuurlijk niet zo. Dat is vrij eenvoudig. Alleen waar het in de praktijk op aankomt, is: gebruiken wij die antenne? Gebruiken wij die beschikbaarheid van wat de Heer ons allemaal geeft? En wat ik zeg, in de wereld, alle twee geen antenne, die zijn dan weg, dan zal het op zich een hele poos goed gaan. Maar uiteindelijk is het een schijnvrede en loop je vast. En nou kom je tot geloven, je krijgt deel aan alles wat Jezus je gegeven hebt en langzaam groei je antenne en samen ben je in die ontwikkelingen en samen groeit dat. En dan ga je nog redelijk tegelijk op en je bent verwonderd van wat er allemaal meer beschikbaar is dan dat het daarvoor was. En dan je botst het tegen elkaar op. Maar nou is het niet zo dat die antenne groeit en daar altijd is. Het is maar, die antenne is afhankelijk van wat voor keuze wij maken in onze gedachten. En als wij in onze gedachten zeggen van, joh, nou is het klaar, nou heb ik even mijn moment, of nou is het, vertel het maar. En je kiest niet om te handelen vanuit wat Jezus zou doen, maar vanuit jezelf. Dan onderbreek je direct dat signaal. Die is direct weg. En je handelt vanuit iets van hier naartoe. En dan is het enorm lastig om vanaf die andere partij wel weer zo te reageren. Dat is iets wat, dat is een unicum. Als je dat ontvangen hebt van de Heer, dan heb je heel veel genade ontvangen. Als degene jou zo benadert, om dan wel zo te reageren. En misschien één keer gaat dat goed. Maar als je dan denkt van, nou, ik doe zo'n goede opmerking, maar je komt toch weer rot terug, dan is die ook wel vaak weer zo. Of wel zo. En dat is de oefening in ons leven. Om als man en vrouw, maar ook als broer en zus in de gemeente, om er allebei ten eerste op gericht te zijn dat jouw antenne omhoog staat. Dat je zegt van, waar kies ik voor? Hoe benader ik mijn broers en zussen? En ook tijdens de communicatie, of dat je daaruit put, dan gaat het goed. En maar de moeilijkheid komt er dus als er geen eentje onderbroken is. Als er eentje weg is. En dan, soms dan heb ik het wel. Dan ben ik aan het communiceren en dan weet ik heb hem hier aan het begin heb ik hem verkeerd gedaan. En dan kan ik daarna wel heel vroom gaan lopen praten. Maar ik moet me bekeren. Ik moet terug en vergeving vragen aan mijn vrouw, omdat ik gewoon wat vervelends heb gezegd aan het begin. En dat vraagt van ons een openheid en een kwetsbaarheid naar elkaar. En die kwetsbaarheid kan ook alleen maar Jezus bewerken in ons hart. Die openheid. Maar dat is wel de sleutel waardoor onze antenne weer omhoog gaat staan. Want we kunnen wel wat verkeerds hebben gedaan. En dan eigenwijs zeggen van, nee, dat was wel goed. Maar de Heer weet dat. De Heer beslist of die antenne overeind staat. De Heer die laat die antenne groeien. Niet wij. En bij ons is het dan een oprechte houding in ons hart dat we zeggen van, oké, Heer, ik heb het fout gedaan, hier ben ik, help mij. En dan is de Heer daar. Misschien duurt het even, maar die geeft weer vrede. Die geeft weer die connectie met hem en mogen we daar weer uit putten. En dit beeld hielp mij om bepaalde situaties te kunnen zien. En ook de kwetsbaarheid, de teerheid van de communicatie, van een relatie. Zonder die antenne zijn we eigenlijk kansloos. En dit helpt mij ook, of dit kan ook helpen, als je broeders en zusters of mensen in jouw omgeving hebben die opeens zo een opmerking geven. Aan het begin van mijn leven werd ik er nog wel erg verbolgen over. En was ik enorm geneigd om direct ook zo terug te reageren. Ik denk, wat maak je me nou? Maar we leven allemaal uit genade. We hebben allemaal de genade van de Heer nodig om die antenne te ontvangen en daaruit te leven. Dat waren zo wat schetsen die ik wou meegeven. En zaken die ik jullie zeker niet wou onthouden. Misschien een andere samenstelling van een preek als anders. Maar ik hoop dat het jullie ten dienste zal zijn in het leven verder.
En ik kan me ook voorstellen dat bepaalde dingen onduidelijk zijn. Vraag het gerust. En ik heb ook echt niet alle antwoorden. Maar heel dit gedeelte, dat heeft enorm veel. Dat kan heel breed zijn, dat is heel breed. Maar ik geloof dat dit wel de basis is, zeg maar. Waar vanuit je vertrekt. Ik wil nog afsluiten met Romeinen 8 vanaf vers 18. Wat zullen wij dan over deze dingen zeggen? Als God voor ons is, wie zal tegen ons zijn? Vanaf 31, sorry. Romeinen 8 vanaf vers 31. Wat zullen wij dan over deze dingen zeggen? Als God voor ons is, wie zal tegen ons zijn? Hoe zal hij, die zelfs zijn eigen zoon niet gespaard, maar voor ons allen overgegeven heeft, ons ook met hem niet alle dingen schenken? Hij schenkt ons alle dingen, Jezus, door deel te hebben aan hem. En dat lezen we ook in vers 17. Wij zijn Gods kinderen, we hebben deel aan de erfenis van Jezus Christus. Wanneer wij... Sorry, ik schakel heel even terug, maar dat wou ik toch nog even meegeven. Vers 16, wanneer wij althans met hem lijden. Als wij lijden met Jezus, soms is dit hiervoor kiezen, is niet altijd fantastisch. Dat kost je wat. Dit kost je wat. Dit kost je trots, dit kost je leven. Maar wij lijden daardoor met Jezus, opdat wij ook met hem verheerlijk worden. Dus dit kost een prijs. Dit kost relationeel kost dit een prijs en ook in je eigen leven. Maar Christus zegt hier, wanneer wij althans met hem lijden, opdat wij ook met hem verheerlijk worden. En dan weer naar vers 32. Hoe zou hij, die zelfs zijn eigen zoon niet gespaard, maar voor ons allen overgegeven heeft, ons ook met hem niet alle dingen schenken? Wie zal beschuldigingen inbrengen tegen de uitverkorenen van God? God is het die rechtvaardigt. Wie is het die verdoemt? Christus is het die gestorven is. Ja, wat meer is, die ook opgewekt is. Die ook aan de rechterhand van God is. Die ook voor ons pleit. Wie zal ons scheiden van de liefde van Christus? Verdrukking of benauwdheid? Of vervolging of honger? Of naaktheid of gevaar of zwaard? Zoals geschreven staat... Want omwille van u worden wij de hele dag gedood. Wij worden beschouwd als slagschapen. Maar in dit alles zijn we meer dan overwinnaar. Door hem, die ons heeft lief gehad. Want ik ben ervan overtuigd dat nog dood, nog leven, nog engelen, nog overheden, nog krachten, nog tegenwoordige, nog toekomstige dingen, nog hoogte, nog diepte, nog enig ander schepsel ons zal kunnen scheiden van de liefde van God in Christus Jezus onze Heere. Amen.